op Nederland 1. Het zijn de programma's die het om doen. Vrijdagavond, 19:30, Tros Nederland 1. Dit is Mijn Geheim. En hier is de man bij wie geen geheim veilig is. Uw gastheer, Robert Long. Dank u wel. Dank u wel. Ik lach wel, maar dat is om mijn tranen te verbergen, dames en heren. Want dit is de laatste uitzending van het seizoen. Ja. Ja, er schuilt veel tragiek achter de dingen die u niet ziet. Maar dat geeft niks. We gaan een heel leuk programma maken vanavond. Ik hoef het niet meer uit te leggen, neem ik aan. De gasten met hun geheimen. Het panel dat erachter moet komen. Dus, oh ja, nog even het geluid, want daar ben ik zelf zo dol op. Ik kan... Precies, dat horen zij als hun vragentijd voorbij is. En ik ga nu het panel aan u voorstellen. Zoals gebruikelijk, Gerard Cox. Tepske van Osterwaarde. Harry Knieteman. Annemieke Verdoorn. En wij gaan meteen van start met onze eerste gast, de heer Kools uit Papendrecht. Goedenavond, meneer Kools. Van harte welkom. Kom dicht bij me zitten, dan laten wij aan de kijkers thuis zien wat uw geheim is. En panel, de cryptische zin voor jullie is: mijn middel is geslaagd. Gerard is aan de beurt. Er wordt weer vreselijk gelachen. Mijn middel is geslaagd. U had een toupet en nu groeit er weer haar op. Nee? Nee. Heeft dat er niets mee te maken? Nee, heeft er niks mee te maken. Er groeit geen haar op. Nou. Er kan haar op groeien. Ja, heeft het iets met uw, is het een fysieke toestand? Het heeft iets met uw lichaam te maken? Ja. Heeft het iets met uw middel te maken? Ja. Uw middel, u bent enorm afgevallen. Ook dat. Maar niet daardoor heeft u niks mee te maken, nee. Uw middel... Het gaat om uw taille? Ja. Ja, daar heeft het mee te maken. Maken. Daar is iets aan veranderd? Ja, maar het is langer geworden. Ja, maar meneer Kools, dat heeft niet met het geheim te maken. Nee. De taille heeft niets met het geheim te maken. Nee. Jawel, nee, maar ja. Dat meneer afgevallen is, heeft niets met het geheim te maken. Nee, nee. Draagt u iets in die taille? Nee. Is het voor ons waarneembaar? Nee. Zijn de artsen er verbaasd over? Nee hoor. Heb het weer. Gerry is aan de beurt. Heeft u met wielrennen te maken? Nee, niks. Niks? Niks. Nou, heeft het met bolle hoep te maken? Nee. Toch een kleine nou, ja. Nou, het heeft niet met de hoelenhoep te maken en toch ben je op de goede weg. Ja. Dus u bent ook geen wereldkampioen hoelenhoeper geweest ooit? Nee, dat niet. Nee. Maar misschien kun je het wel worden op zo'n manier. Dat weten we niet. Daar heb je niks aan. Maakt u hoelenhoeps? Of hoepels of iets? Is het een ding? Maakt u iets? Nee hoor. Niet? Nee. Doet u iets met iets? Ja. Ja, heb ik gedaan met dat. Met dat middel. Ja, doet u iets met iets. Ja, Annemiek, vraag eens verder. Of u wel eens een rok draagt? Nee, wat bedoel je? Nee. Ja, doet u iets met uw middel waardoor u in de belangstelling komt? Jawel. Zeer gebeurd. Een sport? Nee. Een hobby? Nou, je kunt het een soort hobby, kleine hobby noemen. Het is dus... Het is dus iets in de zin van hula hoop. Is het zoiets een spel wat u met uw middel doet? Nee, geen spel. En je vraagt het tijdens om, Annemiek. Want Gerard is aan de tweede ronde begonnen. Is het, u zegt een soort van... Heeft iets met dansen te maken? Ja. Want u bent u de snelste, zoals Elvis Presley, Elvis de Pelvis, u kunt het snelste die heupbewegingen maken? Nee, dat niet. Maar goede vragen. Annemieke, jij drukt. Meneer, bent buikdanser? Ja, ja ik vind het wel goed, maar het geheim is iets anders. Wereldrecordhouder, lang buikdansen? Nee, ik denk dat we daar heel lang naar kunnen gissen. De enige mannelijke buikdanser? Nee. De enige Nederlandse buikdanser.
Nee. Ook niet. Meneer heeft namelijk een diploma buikdansen. Ja. Ja, vandaar dat het geslaagd. Maar hoe moeten wij dat opvatten, meneer Kools? Hoe kom je aan een diploma? Is daar een school voor, een buikdansschool? Nee, daar heb ik nooit op gezeten. Nee. Hoe komt u dan aan een diploma? Dat is 11 jaar geleden gebeurd, toen wij op vakantie in Torremolinos waren. Ja. Zijn we vanuit Torremolinos 2 dagen naar Marokko geweest. Ja. En onder andere 's avonds in Tanger een nachtclub bezocht. En daar werd gebuikdanst? Daar werd gebuikdanst en je had een hele show met allerlei artiesten. Ja. En als slot was er een buikdanseres. Ja. En ik zat in die zaal met allerlei toeristen, Duitsers, Hollanders. Ja. En ik werd uit de zaal genomen. Om dan met die buikdanseres buik te dansen. Ja. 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 En ik moest een rokje aantrekken en ik kreeg een BH'tje om en dat soort toestanden. Ja, ja. En men vond mijn optreden dusdanig geslaagd blijkbaar dat ik een diploma kreeg als slot. Zo, maar u begrijpt wel dat u hier niet wegkomt zonder daar een lichte demonstratie van te geven. Dat willen we dan toch wel. Ja, dat willen we wel even zien, niet? Zeker. Zeker. Dus als u. Als u nou daar, u hoeft niet die hele hijs aan te trekken, ik denk dat de beweging genoeg zegt. Als u nou daar op dat verhogentje even laat zien wat u kunt, dan ben ik heel benieuwd naar. Want, dames en heren, wacht even meneer Kools. Het is namelijk zo, wij hebben met meneer Kools nog iemand uitgenodigd die dat heel goed kan. En die zult u zo dadelijk zien verschijnen. Ga uw gang, hier is de eigentijdse muziek die daarbij hoort. En u had het natuurlijk al lang gezien, dames en heren, dat was Jonina. Meneer Kools, ik heb de indruk dat Jonina toch hele andere diploma's heeft dan u. Ik weet het niet zeker, maar ik vond het wel leuk dat u er was. Uw geheim, wel thuis, bedankt voor uw komst. Dank u wel, graag gedaan. Onze volgende gast is Mieke. Gezellig dat je er bent. Wij gaan de mensen thuis kennis laten maken met jouw geheim. Hier komt het. En de cryptische omschrijving voor het panel is: vanaf nu heb ik nog meer adem nodig. Tetske van Ossewaarde. Jij werkt in het geheim aan een operacarrière of zo? Oh nee, helemaal niet. Daar heb je heel veel adem voor nodig. Dat is het dus niet. Heeft het letterlijk met adem te maken? Gewoon. Dat komt er wel bij. Of heeft het te maken met lange adem? Ook ja. Ja, daar zit je nou. Ja, heel prima. Dat schiet lekker op. Ja. Heeft het met zingen te maken? Wel, toch? Nee. Er wordt dan gezongen. Ja, dat is waar. Dat is waar. Het wordt steeds cryptischer. Ja, de beurt is aan Gerry. Misschien een beetje privévraag. Jij bent niet in verwachting of zo? Niet dat ik weet. Nee. Je bent ook niet met roken begonnen? Dat je ook meer niet. Adem. Berg beklimmen ook niet? Nee. Onder water zwemmen ook niet? Ook niet. Hardlopen ook niet? Nee. Fietsen ook niet? Nee. Sporten. Is het met sporten iets te maken? Nee. Dus wel met zingen? In koren of zo? Ook niet. Ook niet direct met zingen? Nee, niet echt met zingen. Dit geheim niet. Maar het komt er wel bij, zoals ze gezegd heeft. Tuurlijk. Wel met ademen. Wat zeg je? Wel met ademen. Gewoon ja, zeker. Het hijgen, het lucht erin en eruit. Ja. Annemieke? Nog meer adem nodig, dat heb je als je in verwachting bent. Maar je hebt misschien een kind? Ik heb een kind, Heeft dat ermee te maken? Nee. Het heeft er niet mee te maken. Nee. Ben je aan iets nieuws begonnen? Nee. Nou, een beetje. Een beetje. Toch die operacarrière. Je bent in het nieuws begonnen waar je die adem bij nodig hebt. Ja. Ja, iets meer adem. Ja, heeft dat met andere mensen te maken of sta je daar alleen? Alleen. Heeft niks met andere mensen te maken. Is het een hobby?
Nee, alsjeblieft niet. Ah. Gerard, de beurt is aan jou. Je bent... Mieke, is dat vanaf nu? Is dat vanaf nu? Er staat vanaf nu, wat ik nog niet aan heb. Absoluut. Ja. Goede vraag. Het is elke keer weer opnieuw nu. Dat is nu weer nu. Het is nu... nu... Vanavond. Vanavond, absoluut. En morgen evenveel... Maar gisteren nog niet. Nee, laat ik zeggen, vandaag heeft ze meer nodig dan gisteren. Vandaag maar morgen heeft... ook meer nodig dan gisteren, maar niet meer dan vandaag. Het wordt ingewikkeld. Maar het is waar. Het is zo. Het is waar. Onthoud dat nou, jongens. We hebben niets van. Je zei, er wordt erbij gezongen, dus zoals bij de afwas. Ook. Ja. Zoals in bed. Ja. In bed niet, in bad. Ja. In de badkamer. Ja. Heeft dat ermee te maken? Misschien wat luider dan. Nee, dat heeft er niets mee te maken. Nee, heeft er niks mee te maken. Ja. Ja, Titske is... We hebben niets van. Heeft het met iets met je werk te maken? Nee. Jongens, de tweede ronde is begonnen, zoals je weet. Hè? Ja. Nee. Het heeft niet met je werk te maken. Nee. Heeft... Met je hobby? Ook niet. Heeft het met de plaats waar je bent te maken? Nee, ook niet. Heeft het te maken met zuurstof die je toegediend zou kunnen krijgen? Nee, oh jee. Moet je het doen? Of wil je het doen? Of is het iets wat je doet? Het is zo. Het is zo? Het is zo. Het is zo. En je moet het ook. Je moet, ja, het wordt wel van je verwacht. Het wordt wel van je verwacht. Is het medisch of zo? Of? Nee. Oh, nee. Je bedoelt van blaast u even of zo? Ja. Ja, nee, nee. Niet. Dus je... Ja, ja, Annemieke. Ben je begonnen met een instrument spelen? Oh, nee. Jong. Nee. Gestopt met roken? Ook niet. Nou, dan weet ik het niet meer. Heeft het iets met bloemen, met de natuur, met... Die komen er misschien ook bij. Ja. Een beetje helpen. Nog meer ademen. Ja. Heb je hooikoorts? Oh, nee. Dat zou ik ook vragen. Hooikoorts, nee. Oh, nee. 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 Lang zal leven in de gloria. Dat is niet zo moeilijk. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Ja. Oh, leuk. Wist je het niet? Nee, blazen. Leuk, hè? Oh, nog drie. Nou, nog drie, dat is je vergeten. Nou, uit. Ga zitten. Het is verklaard bij deze. Mooi. Mieke, ik vond het zo leuk dat je op je verjaardag bij ons wilde zijn. Dat ik je absoluut niet langer dan dringend nodig wil ophouden. Hartstikke leuk. Bedankt. Nog een bos bloemen van ons allemaal. Ook bedankt. En een goed jaar. Dank je wel. Wel dank. Alsjeblieft. Oh, ik heb nog een geheim. Wacht even. Ook nog een geheim cadeau. Thuis pas open. Dank je wel. En ik moet nog even zeggen, dames en heren, die prachtige taart was gemaakt door de banketbakkers vakschool Sint Hubertus uit Amsterdam. Dat was een fantastische taart, hè? Ja, dat is zo'n taart. Onze volgende gast is Meindert Jan Krijnsen uit Enschede. Hallo, ga zitten. En, dames en heren thuis en in de zaal, dit is Meindert Jans geheim. Paneel, jullie zin is een vliegende start. Gerry mag beginnen. Een vliegende start? Ja. Bent u in een vliegtuig geboren? Nee. Heeft het met geboorte te maken? Helemaal niet. Heeft het met sport te maken? Ook niet. Heeft het met uw beroep te maken? Indirect. En is uw beroep buiten of binnen? Is het buiten? Beide. Beide, buiten en binnen. En er wordt veel gestart in uw beroep. Je moet veel startmotors of nee, niks nee, mee te maken. Geen automotor. Nee. Heeft er niets mee te maken. Annemieke? Kom je van de grond op een bepaald moment? Nee hoor. Absoluut niet. Nee. Heeft het dan iets met vliegen te maken die op de muur zitten? Nee. Ook niet. Ja, we maken het leuk. Is het een leuke gebeurtenis? Het was een leuke gebeurtenis. Het is eenmalig voorgekomen. Je hebt iets gedaan en het was nogal opzienbarend, of? Ja. Goede vraag. Kwam er, heeft dit in de kranten gestaan?
Jawel. Ook nog. Oh, maar Gerard leest krant en die is nu aan zet. Een eenmalige opzienbarende gebeurtenis. Ja. En dat had te maken, dat was kort geleden. Betrekkelijk kort geleden. Betrekkelijk dat kort. Had niet eerder kunnen gebeuren en dat kan niet nog eens gebeuren. Ja hoor. Kan wel weer gebeuren. Het had niet te maken met een hobby of met een sport of met een, nee. Een zijdelings met uw beroep. En het was niet door de lucht. Wie zegt dat? Omdat hij zegt, ik kom niet van de grond. Ik niet. Nee. U niet. Maar dat voorwerp waar het mee te maken heeft, komt wel van de grond. Ja. Is dat motorisch? Nee. Niet motorisch. Nee. Je tijd is om en Tetske is... Is dat per ongeluk gebeurd? Nee. Was het iets met een vlieger? Nee. Met een parachute? Nee. Had u een hulpmiddel waarmee die start plaatsvond? Ja. Zeer goede vraag. Was dat iets met wielen? Nee. Ja, dat kan toch? Skis alles... of zo? Nee. Skis met vleugels? Ja, vleugels. Ja, inderdaad. En Gerry is begonnen aan de tweede ronde. Met skis was het niet? Nee. Met vleugels. Met vleugels. Zo'n ding. Heeft u misschien zo'n apparaat gemaakt waar ze zo lang mogelijk mee in de lucht kunnen vliegen? Wereldrecord. Nee. Met een vogel. Eigen kracht de lucht in vliegen, daar heeft niks mee te maken. Nee. Gerard onderbreekt, ja. Heeft het te maken met een dier, met een vogel? Ja. Valgenier? Nee. Ja, je tijd is om, Annemieke. Bent u misschien met dat dier de lucht ingegaan? Nee. Per ongeluk door dat dier opgeschept? Nee. Het is een heel groot dier, denk ik dan. Nee. Ook niet? Nee. Is het een arend? Een? Arend? Nee. Klein. Was het angstig? Nee. Gerard is zelf helemaal niet meegegaan. Nee. Nee, maar het is een vogel, een klein vogeltje, betrekkelijk klein. Betrekkelijk is het van belang wat voor vogel het is? Ja. Is het een zwaluw? Is het groter dan een zwaluw? Is het een duif? Een duif. Een duif. U heeft iets aangekondigd per postduif. En dat is een huwelijk geweest. Nee. Jullie zijn heel warm, Tetske heeft gedrukt. Nee, ik heb niet gedrukt, dan ben maar gewoon ik dacht aan de dat ik zou gaan ze drukken. Is. Oh, hij heeft iets aangekondigd. Zijn huwelijkse verloofde? Nee. Dat hij geslaagd is? Nee. Nee. Waar blijft de krant? Verhuizing? Dat hij zijn beroep kreeg, een baan kreeg. Een baan kreeg. Ja. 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 Maar, jullie zijn toch twijfelachtig in de weer, want het is niet helemaal juist. Want wat is volgens jullie het geheim? Hij heeft per postduif gesolliciteerd. Uitstekend. Ja. Want, mijndert Jan, zo was het. Ja. Jij ging daar naartoe, heb ik begrepen, met de postduif onder je arm, tenminste in een doos of in een kooi. En een mand. En daarin zag je duif laten bezorgen met sollicitatiebrief. Ja. En laten antwoorden per duif. Ja. En heb je die baan ook gekregen? Niet bij dat bureau. Het ging om een reclamebureau, wel bij een ander, waar dit wel een rol speelt. Ze hebben dit verhaal gehoord of zo? Ja, de directeur van dat bureau zei op dat moment, zo'n fan moeten we hebben. Niet wetende dat ik daar zou solliciteren. Je hebt die duif bij je, hè? Ja. Kijk. Want daar heb je toch uiteindelijk je werk aan te danken. Ah. Hij is er stil, hè? Ja, hij is er helemaal van getrokken. Hallo. Ja, lama. Ja, hij is natuurlijk een tikje angstig van het geluid, dus ik laat hem ook maar niet te lang martelen. Ja. Hou hem lekker vast. Als dank poept u nog even op je broek. Dat zou ik als duif, als ik duif was, zou ik het ook doen. Dus stop hem gauw terug in zijn hoofd waar hij het veel leuker vindt. Die kreeg je onder je arm. Helemaal. Bedankt voor je kom. Goed. En succes. Ja, onze laatste gast alweer van het laatste programma van het seizoen. De heer Afreu uit België. Welkom. Kom bij me zitten. En dan laten wij intussen de kijkers thuis zien wat uw geheim is. Hier komt het. Paneel, jullie zin luidt, ik win met bekvechten. Annemiek mag beginnen. Ik win met bekvechten. Misschien bent u taxichauffeur in Amsterdam? Nee. Dat zou kunnen. Ja, het zou zeker kunnen namelijk. Heeft het winnen met spel of sport te maken? Wel met sport. Is het een sport dat u dagelijks beoefent? Ja, zekerlijk. Ja? U maakt er niet toevallig ook uw werk van? Gedeeltelijk. Gedeeltelijk. Gerard, doet u het met uw mond?
Ja. Ja, ja. Een sport met de mond, zou je in het algemeen kunnen zeggen. Ja. Heeft uw baard er iets mee te maken? Nee. Niet? Maar die zit het ook niet in de weg, kennelijk. Nee. Voorlopig niet. En is het praten? Of is het iets anders met de mond? Het is een bepaalde behendigheid met uw mond. Ja, doe maar goed. Maar het lijkt op vechten. Het heeft iets met vechten te maken. Ik denk dat je dat een beetje met een korreltje zou... Met een kryptische korreltje zou. Het is iets wat u het beste kunt met uw mond van een bepaalde hoeveelheid mensen. Ja. Bij wijze van spreken blazen of... Nee. Inhaleren. Je bent ver over je tijd, want Tetske is al... Ja, jij zegt niks, dus ik praat door. Ja, babbel. Heeft u daar nog een voorwerp bij nodig wat u vasthoudt met uw mond? Ja. Is dat klein? Eigenlijk niet. Het is groot. Maar heel groot is het ook niet. Is het een herkenbaar voorwerp? Bijvoorbeeld een lepel of vork? Het is wel een voorwerp dus die bestaat. Dat bestaat. Ja. En... Nou... Jerry, ja, als laatste. Het voorwerp neemt u in uw mond. Ja. En dat is dat zwaar of is dat gewicht? Of gaat het om wie het meest optilt? Of wie... Wat zijn jullie allemaal? Wat is het? Zwaar, zwaar. Wie het sterkste met zijn mond iets op kan tillen? Wereldkampioen gewicht heeft happer of zo? ik vind, vrienden... Gewichthapper. Het is de laatste uitzending. Meneer is gewichthapper. Maak er nou geen rommeltje van voor de laatste uitzending. Omdat het de laatste is, keur ik het goed. Want meneer Afruij heeft namelijk het sterkste gebit ter wereld. Juist. Ja. Zegt hij. Dat wil ik wel zien, man. En omdat het toch de laatste uitzending is, dachten wij, als u ons dat kunt vertonen... Ja, zekerlijk. U kunt zulke zware dingen in uw mond, dat kan ik niet, hè? Ja. Dat kan niemand van ons. Ik heb begrepen, u tilt straks een ton op. En ja, dan zetten wij dan nog bovenop Jannie ter Velde, dat is onze Miss Holland. Die gaat op 27 mei op naar de rondes voor Miss Universe. En die tilt u in zijn geheel met de mond op. Ja, de zacht vlees met de sterke tanden. Nou, wij zijn zeer benieuwd. Ik hoop dat u het ons wilt laten zien. Ik zou zeggen... Toon het ons. Hebt u een speciale kleding voor nodig? Ja, ja. Ja, ja. Ja. Ik loop met u mee. Dan hou ik Miss Holland vast. Terwijl u de ton omgespt. Ga erop. U hebt nog nooit zo'n aardig uitzicht gehad, denk ik, met die ton. Is je goed? Zo, weer veilig geland. Het is ongelooflijk. En ja. Dames en heren, het is helaas afgelopen. Ik hoop dat u dat ook helaas vindt. Ik hoop dan ook, en er gaan geruchten dat best eens zou kunnen, dat wij u het volgende seizoen weer terugzien. Mocht u daarom denken, we hebben nog leuke geheimen, schrijf dan rustig naar de Tros. Postbus 7200 Anton in Hilversum. Ik bedank u voor het kijken. Ik bedank ons voortreffelijke panel. Gerard Cox.